Verder maakt de man een oordeel hier net autorijden. Hij botste in juli 2009 op de Juniokade in Ljouwert op een 24-jarige motorrijder die daarbij omkwam. Hij is net veroordeeld voor het veroorzaken van het ongeluk, wel voor het in gevaar brengen van het verkeer. Op het moment dat verdachte ging inhalen heeft hij zich onvoldoende van vergewist of de voor het tegemoetkomende verkeer bestemde weghelft vrij was, waardoor er gevaar en hinder op de weg is veroorzaakt. Na het ongeval heeft verdachte aanvankelijk geprobeerd zijn verantwoordelijkheid te ontlopen door de plaats van het ongeval te verlaten. Evenwel heeft hij zich enkele uren later alsnog gemeld bij de politie. De Ljouwerter hier op deze dag een rietverbod en ook nog cannabis broekt. De familie van het slachtoffer Remco de Wit is teleurgesteld. Ze vinden de straf te leeg. De impact op haar is nog heel iets groot, zo vertelde de rechter van de media. Het ongeval heeft voor de nabestaanden van het slachtoffer onherstelbaar leed tot gevolg gehad. Uit de schriftelijke slachtofferverklaringen blijkt hoezeer hun wereld is ingestort door het verlies van hun zoon, familielid of geliefde. De Ljouwerter kreeg verliezen hier van de rechtbank dezelfde straf. Hij had deze straf intussen uitzitten en is correct van de PSK vrijkomen.